ga je een boerderij duiken. Nou ja, goed, dat is een vlak dak. En dat is dan ongeveer, maar als je moenen op afstand dat is je elke keer naar. Dat is veel mooier. Ja, er worden een paar vormen die erin mee zitten, die kap, die rondingen en al, ja, dat is toch wel een apart gezicht, heel die kleur is. Dat is mooi van moenen. Dat is de grote molen van Broeksterwoud. De achterkant poldermolen. Is gebouwd in 1887. En hij had nou van hier weer eens een rijtuig nodig. De molen die is altijd heel geefbleven. Hij is hartstikke origineel en heel veel molen is altijd heel wat in verneten en verspiekeren. En dat is hier eigenlijk net zo. Dus als hier nou de door bent staat, dan is die molen eigenlijk nog precies zoals het er toen gebouwd is. En dat maakt het altijd heel interessant en dat vind ik de mooiste molen. Het is echt mijn molen. Ja, ik ben de zoon van der Zee. Die ben de beide rijdekkers. Ben ik echt wel echt een vakman. Die maakt je altijd mooi werk. Ik ben rijdekker en ik ben vroeger timmerman en dan ben ik rijdekker geworden. En ja, goed, dat we hier tussen zaten toen, die band doet ze lid weer. Nou, jongens, naar Burk even naar Boom al een beetje in de winter met rijden. Nou, mij in het rijveld. Nou, dan later doet ze het kluttermiddel leuk in mijn bak. Nou, dan zou we dat na en dan met een nul en uit daar. Ik een bezitje. Gewoon in het bos rijden, wordt even een boetje in de weer, dan leren ze dat al. Als je de nieuwe die komt van buiten, de touw wordt naar binnen terug, maar het slap materiaal is, maar er weer weer om te laten heen. Dus je komt er boven en laat los. Dan gaat er weer om. Dan wordt er aanhalen en dan maak ik hem aan strak lopen. En dan zet ik hem hier uit vast houden. Ja. En dan is het strak en dan zit het vast. En dan zitten alle stekjes die met stief zijn, die mij net los zien. Hoe je dat om in hard te werken? Ja, de ene keer wat minder dan de andere keer. Ja, nee, maar dat is verder wel, ja, tuurlijk. Niet omdat het eigen is, dan zeg je wel eens wat meer in elkaar dan dat je vreemd van elkaar bent. Maar verder, op een gegeven moment hebben we altijd een volgende generatie. Dan sommige dingen praktiseer ik wat horen dan mijn heid. Ja, die had het vroeger al geleerd en zei dat. Ik had er nog wel eens wat naar kijken op. Ja, dat hoort het even voordat dat in de gaten had. Dat kwaadje moet soms even vallen. Ik kijk dat altijd door ik. Hoe lang ben je nog maar zo moe het wandelen? Nou, ik ben een paar keer erin bij mij, maar ik ben schade een week 3,5. Ja, in die richting zo'n beetje. Een week is thuis geleden. Ja, met PSK ben ik een heel eind.